Dames en heren, ga er maar even voor zitten. Zet het intellect aan. Want we gaan even een pittige, diepgaande discussie beginnen. Stel je even voor. Stel je even gewoon even heel simpel voor. Je koopt een auto, laten we zeggen een Ferrari. En die kost maar 100 euro. Dat is echt een hele goedkoop Ferrari. Maar goed, het is wel die Ferrari die echt, waarvan de mensen zeggen, als je hem koopt, bloedhard, ligt lekker in de bocht. Fantastisch, weet je wel. En je koopt hem en je gaat erin rijden en hij gaat maar 10 km per uur. Hij ligt helemaal niet lekker in de bocht. Het ding werkt gewoon helemaal niet. Nou, dan is het vrij normaal dat je terug naar de winkel gaat en zegt van deze doet het niet. En dan over het algemeen of je krijgt je geld terug. Of je krijgt een andere apparaat. Maar nu verplaatsen we dit hele stukje materie even naar de games-industrie. En we hebben het over games. We hebben het dus niet over hardware, we hebben het echt over games. Een game die je koopt voor 60, 70 euro. Dat is een hoop geld. En die publisher en die developer hebben van tevoren gezegd, nou, dit wordt helemaal de shit. Die hebben jouw filmpjes laten zien dat echt het water loopt uit je mond. Fantastisch. Je koopt die game, je doet hem in je PlayStation, je Xbox, je PC, je Switch. En het ziet er niet uit. Het werkt niet. Het zit vol bugs. Het draait niet. Een en al ellende. Ja, en wat dan? Wat is dan je recht als gamer, als consument? Dat is een bijzonder een beetje schemerachtig gebied. En ik heb hier een gast, dat is Tim Walray. Welkom. Dankjewel. Iemand die vroeger ook heel veel GameKings heeft gekeken. Daardoor een voorliefde heeft voor games en gaming. En hij heeft een studie rechten gedaan. En afgestudeerd inmiddels dokter. Dat vind ik altijd raar dat je een dokter bent. Dokter is voor mij toch iemand die een thermometer in je reet vindt. Vind ik ook heel vreemd. Ja, maar het is dokter, toch? Dokter, of is het, ja. Ja, dokter. Ja. Je bent afgestudeerd. Je hebt een dissertatie, heet dat volgens mij. Een proefschrift, ja. Een proefschrift gemaakt over, dames en heren, Cyberpunk 2077. Nou, niet helemaal over Cyberpunk 2077, maar dat was jouw aanleiding dat je dacht van, daar moet ik het eens even over gaan hebben, want je hebt het bijna helemaal goed. Ik heb een proefschrift geschreven over de vraag, wanneer heb je recht op schadevergoeding? Okay, als jouw persoonsgegevens worden doorverkocht, of als jouw persoonsgegevens worden gelekt. Dat boek heb ik een maand geleden gepubliceerd. Yeah. Dat is een koop bij Kluwer trouwens. Ik mag even reclame maken, natuurlijk. En daarna had ik ruimte voor nieuw onderzoek. Ah. En dat vulde ik graag in met iets wat mijzelf persoonlijk aanging. En in december kwam natuurlijk Cyberpunk uit. Ja. Als vervent gamer kocht ik de game natuurlijk gelijk. Ja. Een van de weinige keren dat ik een game heb gepre-orderd. Mm-hmm. Ook ik was een beetje gehyped. En ik had al een beetje de reviews her en der online gelezen. En ik werd al een beetje onzeker van, ja, gaat die game wel de hype waarmaken? Mm-hmm. Maar toch, ik zag de beelden. Ik dacht, ja, die game moet ik hebben. Ik hou van het sfeertje. Ik hou van het stijltje. De publisher, CD Projekt Red, heeft natuurlijk een goede reputatie. Dus ik ga gewoon die game kopen op de PlayStation 4. Probeer je microfoon even voor je te houden. Oh, ja. En het was een enorme teleurstelling. Dat hoef ik jou niet te vertellen. En dat weet iedereen wel. Ook ik had enorm veel last van bugs en glitches, crashes. Maar dat vond ik nog geen eens het ergste. Het allerergste vond ik, was de beelden die mij waren voorgeschoteld. Ja. Dat bleek uiteindelijk PC-beelden te zijn. Of mm-hmm. beelden voor de next gens. En de beelden die ik op mijn PS4 zag, ja, die had ik lange tijd niet. Ja, het voelde bijna als PlayStation 3 bijna. Ja, nou, ik kan durf nog wel verder te gaan. De beelden die je hebt gezien op de E3 en de Gamescom, die wij natuurlijk ook hebben getoond, want wij zijn daar geweest, die zaten niet eens in de game. Die hebben daar speciaal voor gemaakt. Ja. Dus je bent gewoon volgelogen. Ja. En je voelde je als consument, had je iets van, oké, je hebt de game zelfs bij je. Je hebt hem nog steeds. Nou, niet als consument, echt als gamer. Als gewoon. Gamer, oké. Ja. Ik ben echt, ik vond het zo. Ik ben natuurlijk bekend met als jurist en als consument. Misschien als een van de weinige consumenten. Dat komt omdat ik jurist ben. Ben ik bekend met het consumentenrecht. Ja. En ik dacht, wat zijn nu mijn opties? Ja. Ik vind de game gewoon echt zwaar ruk. Ja. Ik ga hem terugsturen. Ja. Ons burgerlijk wetboek geeft die mogelijkheid om dingen terug te sturen binnen 2 weken als jij iets op afstand hebt gekocht. Ja. Daaronder vallen ook games. Alleen het vervelende is dat ik de verzegeling had losgemaakt, want ik moest natuurlijk de game in mijn PlayStation stoppen. Nou, de wet zegt ook, die maakt uitzondering op die regel, omdat je dingen kan terugsturen. Als jij de verzegeling hebt verbroken, dan verspil jij je ontbindingsrecht of je roepingstermijn. Dus ik kon de game niet meer terugsturen. Hetzelfde geldt ook als ik de game had gedownload als digitale inhoud. Ja.
die uitzondering gaat daar dus ook voor op. Als jij een game downloadt, dus als de nakoming is begonnen, zoals de wet het zegt, dan verspil jij je wettelijke ontbindingsrecht en dan kan jij de game niet meer terugsturen. Wat insane is natuurlijk, want hoe kan je weten dat een game niet goed is als je niet... Ja, in je... Maar ja, nou. Maar tegelijkertijd is de ratio achter die uitzonderingen best begrijpelijk, want die regel is in het stamt uit de tijd dat nog alles, dat heel veel games of films werden gebrand, werden gekopieerd. Ja. En die regel is ook te begrijpen, omdat als je een game in 2 weken weer kan terugsturen, kan je hem ook uitspelen en weer terugsturen. Dus die regel is enigszins begrijpelijk, maar ook problematisch tegelijkertijd. Ja. Dus ik dacht, ja, dat die optie vervalt. Wat zijn dan mijn andere opties? Want het consumentenrecht, dat van toepassing is op de koop van een game, die biedt ook andere mogelijkheden. Nou, om die mogelijkheden aan te wennen, misschien is het goed als ik zeg wat die mogelijkheden zijn. De wet heeft het eigenlijk over 3 mogelijkheden, 3 remedies. Ja. Eén daarvan, en dat is de meest logische, dat is nakoming. Dat is ook weer een juridische term. Je moet zeggen als ik ingewikkeld... Ga vooral door. Maar nakoming, ja, dat betekent praktisch dat de game wordt gerepareerd of wordt gehersteld. Ja. Wordt hersteld. Maar het vervelende is, en dat is ook een hele belangrijke nuance, het consumentenrecht dat van toepassing is, dat geldt tussen jou en de handelaar. Ja, en er zit iemand tussen. In dit geval is de handelaar niet CD Projekt Red, maar de handelaar is bol.com. Ja. Of een Mediamarkt of een andere partij waar ik mijn game heb gekocht. Dus als ik nakoming vorder van bol.com of van een andere partij, zij zijn helemaal niet in staat om nakoming te geven of om die game te repareren. Wat zij kunnen doen, zij zijn niet bij machten om een patch uit te brengen. Nee, dat kan alleen CD Projekt Red. Een andere optie binnen reparatie of binnen de nakoming, dat is vervanging. Maar dat maakt in dit geval niks uit. Want als jij me een andere versie van Cyberpunk geeft, heb ik nog steeds een game met bugs. Heb ik nog steeds een game met crashes. Heb ik nog steeds een game die er niet uitziet. Ja. Dus die nakomingsoptie, die was eigenlijk al problematisch. En je hebt daarnaast ook nog 2 andere mogelijkheden. En dat zijn wat ze noemen evenredige prijsvermindering. Dus er wordt de game beoordeeld van hoe erg komt die tekort. En in die mate kun je evenredige prijs verminderen. Dus om het even goed jurist te zeggen, ja, de game is zo slecht, of het viel zo tegen, ik wil 90% terug van mijn geld. Dus dan betaal ik €6 voor een game. Een andere mogelijkheid is om de koop te ontbinden. Dus dan zie je af van de game, maar dan krijg je wel je geld terug. Ja. En ik merk eigenlijk dat ik in al mijn enthousiasme eigenlijk al een stap ben overgeslagen. Mm-hmm. Want om die dingen te eisen van de handelaar, in dit geval een bol.com of een Mediamarkt of een netgame, moet er sprake zijn van non-conformiteit van de game. En ik begin eigenlijk wel te lachen, omdat het alweer een verschrikkelijk moeilijk woord is. Ja. En non-conformiteit betekent eigenlijk zoveel als dat de game niet overeenkomt met hetgeen wat jij mag verwachten. Ja. En die verwachtingen worden gebaseerd op er is zoiets als een subjectieve verwachting. Ja, een objectieve. En een objectieve verwachting. En de subjectieve verwachting, die kun je eigenlijk terugvinden in de overeenkomst tussen jou en de handelaar. En het is vrij lastig, want staat er in de overeenkomst welke graphics een bepaalde game moet hebben, of dat die bug vrij moet zijn? Ik weet het, dat weet jij beter dan ik. Ik heb nog nooit. Volgens mij niet. Nee, ja, goed. Kijk, volgens mij wil elke game start altijd op met zo'n hele lange lijst. Nou, echt, ik denk dat ik geen één gamer ken die dat. Het is altijd. Nee. Kruisje. Nee. Prima, ik wil spelen. Dus niemand kijkt daarna. Dus. Nee. En het problematische dus daaraan is dat dat ze ook dingen kunnen wegschrijven. Of dat ze eigenlijk die overeenkomst zo beperkt mogelijk kunnen houden, zodat ze daar ook niet op kunnen pakken. Tuurlijk. Alleen, daar komt wel iets bij. En daarvoor zou ik eigenlijk eerst moeten uitleggen wat een objectieve verwachting is. Of wat objectieve conformiteit is. Een objectieve conformiteit, het woord zegt het al, objectief. Een objectieve maatstaf gaat niet uit van hetgeen waar wij van uitgaan. Jij bent een subject, ik ben een subject. Maar het gaat uit van wat over het algemeen, wat iedereen als gemiddeld beschouwd de norm zou moeten zijn. Ja. Dus die normen kunnen komen vanuit de industrie, uit de gaming-industrie. Dus je zou kunnen zeggen dat er een bepaalde objectieve norm is, waar je niet subjectief kan afwijken. Dat wil zeggen door middel van afspraken of door middel van contracten. Ja. Dus er is een bepaalde objectieve norm.
Die bijvoorbeeld volgt uit de stand van de techniek. Bijvoorbeeld, de games zijn tegenwoordig zo mooi. Ja. En als je een game aflevert die zo ongelooflijk lelijk is, dan wijk je daar dus vanaf. Dus die objectieve norm, die kan ons heel erg helpen als consument en dus ook als gamer om te bepalen of een game al dan niet non-conform is. Ik merk dat ik ontzettend veel aan het praten ben. Ik hoop dat de gamer het nog volgt. Ja, maar het gaat er dus om dat er bepaalde normen zijn, subjectieve, dus onze eigen verwachtingen en een objectieve norm, waaraan wij een product moeten toetsen. En als een product daar niet aan voldoet, zoals een game, dan is er sprake van non-conformiteit. Maar het grote probleem zit hem nu juist in het type product. Tenminste, dat gevoel heb ik. Ja. Want als ik een tandenborstel koop, een elektrische tandenborstel bij de Mediamarkt, dan weet ik vrijwel exact wat ik kan verwachten. Ja. Als ik hem in mijn bek stop, dan weet ik ook wat hij moet doen. Als hij dat niet doet, dan weet denk ik iedereen onmiddellijk wat zijn rechten zijn. Hij doet het niet, ik ga terug naar de winkel. Ja. En dan ga je het gesprek aan met de Mediamarkt, die kan misschien moeilijk doen. Die zegt, ja, weet ik veel, ga naar de meestal snappen ze dat zelf ook. En dan zeggen, nou, lever maar in, wij gaan wel naar Panasonic toe of Sony en wij zorgen dat je een andere krijgt. Een game is een kunstvorm. Precies. En je merkt gewoon, tenminste, als ik het een beetje lees, is dat dit zijn heel veel regels die gemaakt zijn op producten die waar je dat kan toepassen. Maar je hebt nu digitaal entertainment. Hetzelfde geldt met films, met series, met muziek. Wanneer heb je als consument het recht om je geld terug te vragen? En bij muziek is dat ook nog wel makkelijk, want je cd'tje, kijk, of je cd, maar goed, het geluid doet het wel of geluid doet het niet. En verder rest weet iedereen ook wel van. Op de vorm kan je hem terugsturen, maar niet op de inhoud. Je kan niet zeggen, deze muziek vind ik zo slecht. Exact. Want dat is echt een smaakding. Ja. Niemand maakt muziek waar gepatcht moet worden en die niet werkt. Film, eigenlijk bijna hetzelfde. Ja. Kijk, als Netflix niet werkt een maand lang, dan weet je ook van, oké, dan heb ik dan kan ik aantonen, ik wil dat geld van die maand terug. Maar gaming is verdomd lastig, want het voorafgaande proces van games is een grote hype machine. Ja. En CD Projekt Red is denk ik, ik heb al vaker gezegd, die gaat een boek over geschreven worden ooit, hoe dit in gang is gezet. Want dit is willens en wetens heeft het management daarvoor gekozen om een onaf product in de markt te zetten. Ze wisten van tevoren, dit gaat niet werken. Ja. En toch hebben ze het gedaan. Het aparte is natuurlijk ook dat dit de eerste keer was, of als een van de weinige keren, dat Sony bijvoorbeeld zei, oké, fuck it, dit mag je niet meer kopen. Microsoft zei, hey dude, geef maar aan als je geld terug wil. Ik heb 2 dagen geleden heb ik weer Cyberpunk gekocht. Ah, je hebt hem weer gekocht? Ik heb hem weer gekocht, omdat ik hem toch even voor dit item nog een keer wilde spelen op mijn PS5. Hij loopt een stuk beter, moet ik eerlijk zeggen. Ja, er zitten nog steeds heel veel bugs in. Ja. En het ziet er nog steeds niet uit zoals het eruit moet zien. Maar ik heb iets hilarisch mee. Ik heb hem bij de Netgame gekocht. En wat ik meemaakte aan de balie was heel bijzonder. Want ik kocht hem. En die jongen die keek me aan. En die zei, zou je het wel doen? Precies. Hij zei, zou je het wel doen? En je weet wat er mis is met deze game. Ik zei, ik weet wat er mis is met deze game. Maar dat vond ik al een heel bijzonder gegeven. Dat ik erop gewezen werd wat er mis is met die game. Ja. Trouwens, dat heeft het leuke aan dat verhaal is dat het ook nog juridische consequenties heeft. Oké. Het was niet zo slim van die jongen. Ik zeg van Netgames. Het was heel slim van die jongen om dat te zeggen. Alleen haalt het niet door. Hij zei daarbij, ben je ervan bewust dat er gebreken zijn bij Want die dan, game? Want dan stelt hij zichzelf al veilig. Ja, alleen er is weer een nieuwe richtlijn. Die is per 1 januari 2022 van kracht. Dat kun je ook lezen in het artikel. Met allerlei nieuwe vereisten ook om conformiteit te toetsen bij games. En hij stelde me daarvan op de hoogte. Toen zei ik ook tegen hem, dit vind ik leuk dat je dit zegt, want dit heeft juridische consequenties. Want jij zegt hier, jij schept hierbij al een soort van verwachting bij mij. Mm-hmm. Dat ik ben een onwetende klant. Daarna bedacht ik me, want het staat ook in de wet, dat was ik even vergeten te zeggen, dat het ook moet gaan om een schriftelijk. Hij moet schriftelijk laten weten dat de game afwijkt van de objectieve conformiteit. maar er moet natuurlijk wel sprake van zijn, van zo'n afwijking. En dat beschrijf ik ook in dit artikel. Van het is heel moeilijk om die objectieve conformiteit, zoals je net ook zegt. Van het is een creatief product. En hoe bepaal je of er sprake is van een afwijking op de objectieve conformiteit? En ik heb dat getracht te doen. De nieuwe richtlijn die heeft allerlei nieuwe vereisten waarmee ik de kijker niet zal vervelen. Nee. Maar het is wel leuk om te zeggen, om te vertellen dat ik in dit artikel tot de conclusie ben gekomen dat wat betreft twee aspecten je toch een game zou moeten kunnen terugsturen. Mm-hmm.
En daarbij heb ik ingezoomd op de bugs, de glitches en de crashes. Ja. En ik heb in het onderzoek daarop heb ik ook een gesprek met jou gehad en met iemand uit de game-industrie. Ik heb ook wat gesprekken gehad met iemand van Nintendo, maar die lieten weinig los. Daar zijn ze heel goed in, allemaal. Ik heb ook nog geprobeerd contact te zoeken met Sony en Nintendo en met iemand van de Nederlandse Gaming Federatie. Ik ben even de naam kwijt. En die vonden het allemaal heel lastig om te vertellen wat nou precies die baseline is. Wat nou die norm zou moeten zijn. Hmm. En ik heb toch geprobeerd te focussen, ook met het oog op die vereisten die uit de wet volgen. Heb ik gekeken van, nou, die bugs en die glitches en die crashes, dat was een heel heikel punt bij Cyberpunk. Ja. En ten tweede waren de graphics. De voorgeschoten graphics waren ook een punt van kritiek. Ja. Nou, wat betreft dat eerste punt, die bugs en die glitches. Ik begreep van jou en ook van uit de gaming-industrie dat bugs en crashes zijn onvermijdelijk in een game. Ja, maar dat wel tot een zekere hoogte natuurlijk. Ja, nou, dat is het. Ja. En dat overgangsgebied, ja, dat is een grijs gebied. Alleen het leuke aan de casus van Cyberpunk is dat het zo erg is, ja, dat je zeker weet dat het non-conform is. Want de game zat zo vol met bugs, dat er eigenlijk geen twijfel over bestaat. Als ik een rechter zou zijn en ik zou oordelen, ik zou het wel weten of het non-conform was. Je ziet wel voor me al die oude mannetjes die dan de game. Het spelletje. En het tweede punt is, dat zijn die graphics. Ja, en dat zeg je net ook heel terecht. Hoe bepaal je of dat non-conform is? Want het is een creatief product. Daar is nu wel iets aan het veranderen. We zitten toevallig nu net in die fase van de overgang naar de next gen. Hè? Ja. Dus de PlayStation 5 en de Xbox Series X en X. En normaliter was dat een vrij harde censuur. Was altijd, je had de PlayStation 3 en op een gegeven moment de PlayStation 4 aangekondigd en dan was die uit en dan zo'n klein jaartje, dan had je nog wel een beetje en dan was het bam, was het gewoon exclusief. En wat je nu ziet, ook door de pandemie, is dat eigenlijk games die allemaal gemaakt zouden moeten zijn voor de next gen, die gaan ze toch op de current gen uitbrengen. Want install base. Ja. En dan worden die graphics enorm teruggeschroefd. Ja. En Cyberpunk, kijk, het is natuurlijk gewoon dramatisch voor die gamers. Het is dramatisch. Oh, nou, het is niet dramatisch voor het bedrijf. Het is een eigen dikke schuld. Maar het heeft wel voor iets gezorgd. Namelijk dat steeds meer publishers nu toch wel begrijpen dat ze moeten aangeven waar laat ze het op zien. Ja. En dat heeft dit dus wel gebeurd. Dus als zij zeggen van, als zij zeggen van, dit is PC op een 3080 kaart. De game komt ook op de PlayStation 4 uit. Ja, dat ziet er wel minder mooi uit. Dat is voor mij genoeg. Ja. Want dan suggereer je niks. Dat mensen dan nog steeds zeggen, het ziet er niet goed uit. Ja, dat had je kunnen weten. Weet je, Nee, maar dit is precies het punt wat ik ook beschrijf in mijn artikel. Is dat op basis van de mededelingen die een publisher doet. Ja. Door middel van previewbeelden of andere filmpjes. Daarmee schep je bepaalde verwachtingen. Mm-hmm. En daar zul je gewoon transparant en eerlijk over moeten zijn. En zolang je dat blijft doen, dan zal het ook heel moeilijk zijn het zou heel moeilijk zijn voor een consument om een bedrijf, om een producent aan te spreken. Ja. Omdat het een creatief product is. Dus er zal niet veel sprake zijn van non-conformiteit. Tenzij een publisher in dit geval allemaal fantastische beelden laat zien. Waar jij bepaalde verwachtingen uit mag afleiden. Dat is al wel eeuw oud natuurlijk. Want Killzone, dat is een befaamd voorbeeld, ook op de E3 ooit, wat er ook waanzinnig uitziet. En achteraf ook toegegeven van, dat was een volstrekt andere demo. Het zat niet in de game, het was op de PC, bladibladibla. Ja. Dat punt wil ik ze wel geven. Maar wat ik vervelend vind op dit moment, kijk, vroeger, was een game was gewoon af. Althans, je kon niet meer patchen. Ja. Dus als een game slecht was, als je een slimme gamer was, dan wacht je op de reviews en dan zag je gewoon dat die game gewoon een 4 kreeg. Dan wist je van, dat moet ik niet kopen. Ja. En als de game een 7 of hoger kreeg, dan wist je, dan kan ik hem wel kopen. Vandaag de dag, zoveel games zijn service games, zoveel games zijn gewoon niet af. Bewezen niet af. Mm. Ik heb het niet over patch, ik heb het over. En patch voor mij, kijk, je hebt bugs van, je mannetje gaat die door je muur heen en je auto die zit vast hier. It's okay with me, dat snap ik wel. Maar Cyberpunk en heel veel andere games, Assassin's Creed Valhalla, hebben gewoon game-breaking bugs. Oftewel, je kan een missie niet uitspelen, waardoor je vast zit in de game. Ja. Je kan een save game. Games zitten er vol mee. En omdat publishers weten, maakt niet uit, we patchen het wel het komend half jaar goed. Ja.
Ja, dat vind ik raar. Want het zou toch raar zijn als jij een Ferrari koopt en je rijdt weg en er zit geen wiel aan. Ja, dat wiel dat komt later wel, weet je wel. Nee, geen consument doet dat. En bij gaming, we kunnen niks. En ik vind van, wat kun je daar als consument? Kun je op een gegeven moment zeggen, ja, ik heb nu Assassin's Creed Valhalla gekocht. Maar het spel is gewoon nog helemaal niet af. Nee. Ik wil nu mijn geld terug. En dan zie ik later wel of ik hem nog een keer koop als hij er gewoon weer af is. Ja, nee, zoals ik net al vertel, zou dit kunnen. Als die game zo gebrekkig is dat je een bepaalde missie niet kan afmaken. Ja. Dan is er in mijn optiek sprake van non-conformiteit. En wat moet je dan doen als gamer? Ja, het vervelende is, en dat heb ik zelf ook meegemaakt. Advocaat nemen. Nou, Ubisoft bellen, IBM. Je kan ten eerste zelf actie ondernemen. Yeah. Alleen dat is al vaak problematisch. Want ik zal mijn eigen verhaal vertellen. Ik heb die game gekocht. En ik heb in dit geval Bob.com. Ik heb hem aangemeld als retour. Dat moet volgens mij. Als je hem terugstuurt. En dat kon niet. Of dat kon wel. Maar ik dacht, ja, hij is geopend. En als goed jurist had ik even de voorwaarden gelezen. En als je de verzegeling hebt verbroken, kan je hem niet meer terugbrengen. Nee. Dus ik bel even. En ik vertel die mevrouw mijn verhaal. En ik zeg, ja, die game is gewoon stuk. En oké, ik heb de verzegeling verbroken. Ze zegt, ja, eigenlijk mag je hem niet terugsturen. Nee. Ik zeg, ja, nee, dat weet ik. Maar de game is non-conform. En toen klappen ze natuurlijk al met dat is gewoon zo. En dat is het probleem, is dat de mensen aan de andere kant van de telefoon niet weten waar je het over hebt. Nee. Dus jij kan als je consument wel je recht weten. Maar de vraag is of de wederpartij, de handelaar in dit geval, ook die rechten kent. Ja. En toen gebeurde er nog iets grappigers. Want ja, bij de hand als dat ik ben, zeg ik, ja, op basis van het consumentenrecht, deze tekortkoming, binnen een juridische term, is zo ernstig dat ontbinding van de overeenkomst onmiddellijk is gerechtvaardigd. Er zit een werkstudent aan de andere kant. En toen dacht ik al, ben je een ongelofelijke, je weet het, ja, je moet het even normale mensen vertellen. Ja, heb ik normale mensen taal verteld van dat ik recht heb op teruggave van mijn geld, want die game is gewoon stuk. Ja. Oké, nou gingen ze even overleggen met de collega's. Ze moesten mijn e-mailadres opgeven. Kreeg ik een mailtje terug 2 dagen later. En wat bleek? Ik was natuurlijk nog met ik denk wel honderden anderen. Ja. Die game wilden terugsturen. En wat hadden zij gedaan, Bol.com? Die hadden een regeling. Die hadden inmiddels al contact opgenomen met CD Projekt Red. Mm-hmm. Dat begreep ik. Ja. En die hadden een soort van workaround. Noemen ze een workaround regeling. Ik weet ook niet precies wat het allemaal is. Maar ze hadden een bepaalde regeling met een stappenplan. En dat stappenplan moest ik doorlopen. Ja. En dan zou ik mijn geld terugkrijgen. Dus stap 1 was dan mail CD Projekt Red. 2, maak een PayPal-account aan. 3, vertel dat je de game slecht vindt. En 4, ze maken het geld over. En binnen 2 weken krijg je geld terug. Denk je trouwens even hierop? Denk je dat ze dit bewust doen omdat ze weten, oké, 100% van de mensen wil, we doen het op deze manier, 40% haakt af. Die heeft zoiets van, oké, fuck it. Ik heb geen idee, maar ik weet wel dat ik heel hard moest lachen toen dit gebeurde. Het is toch krankzinnig? Want dat is hun probleem opzadelen. Ja. Ze leggen het probleem in mij neer. Terwijl op basis van het Europese consumentenrecht, dat ook Nederlands consumentenrecht is, moeten zij gewoon de game terugnemen en zij moeten het verder afhandelen. Ik moet het geld terugkrijgen van Bob.com in dit geval. Ja. En zij moeten het verder afhandelen met CD Projekt Red. En dat is niet mijn probleem of het probleem van de consument. Maar is het dan ook zo dat de volgorde eigenlijk zou moeten zijn, jij zegt, mijn game is stuk. Ja. Je moet hem teruggeven. Je moet je geld terugkrijgen. Geld, bol.com, MediaMarkt, whatever. Die belt met CD Projekt. Die zegt, nou, deze meneer vindt zijn game stuk. Hij komt met een goed verhaal dat die game absoluut niet stuk is. En kan bol.com dan weer bij jou terugkomen? Moeten zij bewijzen dat het niet zo is? Nou, of moet jij bewijzen? Ik zal als consument wel moeten aantonen dat er sprake is van een tekortkoming. Maar kunnen zij uiteindelijk dan weer zeggen van, oké, maar Tim, you're full of shit, weet je wel? Ja, dat kunnen zij doen inderdaad. Ja. Dat kunnen zij doen. Maar er was al zoveel commotie over. Snap ik. En ik vond het een hele aparte procedure. Ja. En uiteindelijk heb ik gewoon mijn geld teruggekregen een dag later van Bol.com. Dat hebben ze hartstikke netjes opgelost. Mm-hmm. Alleen, ik vraag me af of ze dat ook bij die honderden andere mensen hebben gedaan. Nou, mijn ervaring leert wel dat afgaande op de mails en de tweets die wij krijgen, dat als je niet goed weet, niet goed weg bent in je rechten, dat soort
callcenters getraind zijn om je zo gauw mogelijk af te wimpelen. Dus ja. die hebben waarschijnlijk 3 standaard antwoordjes en dan hopen ze dat je ophakt. Maar als je echt in één keer gewoon van bam, maar dit is mijn recht of zo werkt het. Dat ze dan heel gauw denken, oké, fuck it. Want we willen niet dat je gaat lopen tweeten op social media. Nee, ik vind ze ook vrij coulant eigenlijk. Maar, dat moest ook wel, omdat het een hele grote zaak is. En je zag natuurlijk ook van... de mainstream media gingen doken op. Ja. En dat is gevaarlijk. Ja, dus zelfs de Volkskrant schreef over. Nee, precies. Dat zegt wat. Dat is een probleem. En dan zie je in één keer bedrijven opeens vele malen hardlopen. Want dan gaat het ook om aandelenhouders die boos worden. En oké, dat moeten we niet hebben. Dit gebeurt natuurlijk met heel veel games. Waarin een gamer zegt, en dan heb je weer dat subjectieve. Van ja, maar dit is niet wat ik verwacht had. Of dit geeft mij niet de spelervaring die... Ik heb gewild. Ik wil mijn geld terug. Spelervaring, dat vind ik leuk dat je dat zegt. Want dat is ook iets... Zoiets subjectiefs. Dat, ik vind het heel moeilijk om op basis van een spelervaring een game terug te geven. En jij hebt voor mij eerder wel eens het voorbeeld genoemd van... Er zit een bepaalde functionaliteit in een game. En die wordt eruit gehaald. Mm-hmm. Dat zou in mijn optiek dan wel weer een reden zijn. Als je een hele belangrijke functie uit een game haalt. Alleen spelervaring heeft in mijn optiek meer betrekking op de ervaring. Het gebeurt wel eens. Zeker met service games betaal je dus ook nog steeds die €70. En vervolgens na een half jaar halen ze bepaalde modes. Halen ze er gewoon uit. Ja. Omdat die niet populair genoeg zijn. Nee, maar dat is een functie binnen een game. En dat vind ik toch weer iets anders dan een spelervaring. Bij spelervaring is een beetje de brede. Van de manier waarop je denkt dat... ik snap het. Spelervaring is vrij abstract. Hè? Dat is vrij etherisch. In die zin. Maar wat is dan het verschil met mijn vriendin die een jurkje koopt bij Zara dat online dat past en denkt, het ziet er bij mij niet uit. En je kan er gewoon meteen terug. Hele goede vraag. En dat heeft ook te maken met wat ik aan het begin zei. Ja. Als je iets koopt online, heb je altijd het recht, je wettelijke ontbindingsrecht binnen 2 weken. En dat heb je dus in principe met games, met producten ook. Maar ze heeft hem wel uit het hoesje gehaald. Ze heeft hem aangedaan. Ja, dat maakt niet uit. Maar bij computerprogrammatuur of films, als je de verzegeling verbreekt, dan verspil je dat recht. Wat best vreemd is, want je kan een jurkje dus wel passen, maar je kan een game dus niet testen. Dat is vreemd. En nogmaals, binnen 5 jaar gaan we naar digital only. En hetzelfde geldt dus voor een code. En dat vind ik helemaal raar, want Sony, Microsoft of Nintendo of iedereen kan die code gewoon... En hij werkt niet meer. En je kan niks meer. Ja. Dus waarom kan je een code... Dat vind ik bizar. Van ja, dat hoor ik ook van mensen. Ja, ik wilde Cyber... maar ik had hem al geïnstalleerd. Ja, ja. En dan? Ja. Een code kan je niet meer inleveren. Maak hem ongeldig. Maar het is zo ingewikkeld. Terwijl je daar toch zou kunnen zeggen van... Ja, weet je wel, hij werkt niet. Of die patches. Ja. Waarom kan dat dan bij zoveel... Zijn sommige branches daar gewoon beter op ingespeeld? Ik bedoel... Kijk, het is niet dat Zalando, want die heeft geloof ik een returnal van geloof ik 90% geloof ik bij vrouwen, dat hij dat leuk vindt. Maar het moet wel, want anders verdien je geen reet meer. En ik heb zoiets van, eigenlijk moeten publishers ook een beetje die kant op dat dit soort dingen kunnen gebeuren. Ja. Of denk jij, maar dan is echt de beer los. Maar waarom zou de... Ja, omdat iedereen dan inderdaad een week die game gaat uitspelen. Zeg, vind je niet leuk meer. Ja, maar ik vind een week ook best lang. Kijk, voor mij doet Steam het met 1 uur of 2 of met 4 uur. Dat vind ik best goed voorbeeld. Vind ik best een schappelijke tijd om iets uit te proberen. Ik weet vaak eigenlijk al na een kwartier of ik een game leuk vind. Ja. Dus in mijn beleving zou 1 uur echt een prima uitgangspunt zijn. Dat is natuurlijk... Steam is online, dat betekent gewoon je zit thuis, je kan spelen en na 4 uur is het gewoon klaar. Ja, ja. Dat is natuurlijk met een fysieke game lastig, want je moet eerst naar huis doen. Dan doe je toch een dag, dat is prima. En heel veel winkels, zoals de NetGame, eigenlijk alle winkels volgens mij bijna, die hoeven een game helemaal niet te ruilen in juridisch opzicht. Mm-hmm. Dat is echt onderdeel van de coulantse regeling van heel veel winkels. Dat doen ze, ik wil niet zeggen uit liefdadigheid, maar wel omdat ze weten... Ja, klantenbinding. Maar dat hoeven ze niet te doen. Nee. Dus die dag, die heb je in ieder geval. Vind je niet dat dan... Maar ik bedoel, jij beschrijft dit allemaal van... Alleen je kan je geld niet terugkrijgen volgens mij. Dan moet je mee ruilen voor een andere game. Dat is wel de nuance. Ik denk dat veel gamers daar niet eens een probleem mee zouden hebben. Want ik heb dit natuurlijk gelezen. En je schetst dan, wat is er nu mogelijk? En dat is... Ten eerste is het vrij ingewikkeld.
En je zegt er ook nog bij, het is een product van 60 euro. Ja, dan snap je ook wel dat iemand niet daar een advocaat voor gaat nemen en probeert tegen EA te gaan lopen vechten of CD Projekt Red. Nou, je hoeft voor zo'n bedrag hoef je ook geen advocaat in de arm te nemen. Dat kun je ook prima zelf. Dat zit namelijk onder een bepaalde grens, waardoor je ook geen advocaat nodig hebt. Nee, maar het is een hoop romslomp. Ja, wie gaat dan over 60 euro naar de rechtbank? Helemaal niemand. Maar is het dan gewoon niet tijd dat de industrie om al deze ellende te verkopen, te voorkomen, op een gegeven moment zegt, oh, weet je wat? Laten we gewoon met z'n allen afspreken. Je hebt gewoon online 4 uur en offline 1 dag. Ja. En wij staan garant, als industrie, staan wij garant voor dat de tussenhandelaar zijn geld ook bij ons weer kan terugvragen. Ja. Op het moment als een klant zijn game terugbrengt. Maar bijvoorbeeld, hij krijgt dan een voucher. Ja. Een voucher voor een andere game van EA. Ja. Waarom gebeurt dat niet, denk jij? Ik heb werkelijk waar geen idee waarom dat niet gebeurt. Ik denk dat het snel geld verdienen is. En misschien ook onbekendheid met het consumentenrecht. Al vind ik dat wel lastig te verteren. Aangezien Sony, Microsoft en Nintendo goede advocaten zullen hebben. Dus ze zullen waarschijnlijk wel op de hoogte zijn van dit consumentenrecht. Maar ik ga nooit uit van kwade zin. Maar het is wel, ik denk wel dat heel veel mensen, ik denk dat ontzettend veel mensen Cyberpunk nog steeds in de kast hebben staan. Die denken, die halen hun schouders erbij op en die denken van, het zal wel, ik heb geen zin om hier tegenaan te gaan schoppen. Nee. En daar had ik zelf wel zin in. Ja. Maar daar kom je niet ver mee, want ik ga niet in mijn eentje. Stel je voor dat Bob het kom wel lastig had gedaan. Ik was niet naar de rechtbank gegaan om mijn geld terug te krijgen. Nee, terwijl jij er behoorlijk veel van weet. Je had het kunnen proberen. Ja, nee, dat is ook zo. En ik vind het daarin, en dat vind ik wel mooi, van, en dat heb je dan goed opgepakt, omdat je ook een gamer bent. Het is pas een paar jaar dat games met patches en al die dingen, die problematiek daarvoor was een game gewoon, of hij was slecht, en dus voor zijn langs van zijn leven was hij slecht, of hij was goed. En nu heb je producten die bij launch niet goed zijn. En dan, kijk, inmiddels, we zijn nu 1 jaar verder en nu is Cyberpunk speelbaar op de PlayStation 4. Ik ben weer begonnen. Ja. En ik doe het ermee, weet je wel. Van, ik heb zoiets van, oké, dit kan ik wel handelen, weet je. En 1 jaar verder, weet je wel. Ja. Het is toch bizar als je een Ferrari koopt dat je 1 jaar moet wachten voordat je de vierde wiel krijgt. Dus dat snap ik. Wat je ook nog beschrijft. Ja, het is 8 maanden, denk ik, of zo. Ja, het is nog steeds een lange tijd. Het is een hele lange tijd. Ja. En het is nog steeds niet goed. Nee, ik betrafte mezelf ook op toen ik hem gisteren speelde. Ik was gewoon erg blij met de framerate. Daar was ik ik al heel blij mee. Maar als je heel kritisch gaat kijken, veel beter dan dit gaat het nooit meer worden. Dat kan niet, want dan moet ze de hele game overnieuw gaan maken. Ja, als je heel kritisch bent, het is nog steeds, het is niet super mooi. Het is geen, Ratchet & Clank legt lat wel heel erg hoog of Returnal, maar het is acceptabel. Nou, waarom zou je de lat hoog leggen? Dit is toch wat je verwacht als je 60 euro. Ik bedoel dit zijn. Wij maken ook. Ik bedoel, maar ik heb de lat niet zelf hoog gelegd. Nee, hebben ze zelf gedaan? Dat hebben ze zelf gedaan. Maar ik denk dat is de reden dat ik hier zit. Omdat zij hebben die lat zo hoog gelegd, omdat ze dat hebben gedaan. Nee, tuurlijk, maar heb ik dit artikel geschreven om te kijken van, nou, als jij die lat zo hoog legt, het moeilijk is, ik kan niet tegen CD Projekt Red zeggen dat die graphics zagen er niet uit, maar wat ik wel kan zeggen, jullie hebben gezegd dat de graphics gewoon, dat ze er gewoon heel mooi uitzagen. Hebben ze letterlijk. Ja. Ja. En dat is het probleem. Ja. Als jij gewoon een lelijke game uitbrengt, dan kan je niet zeggen, de game is lelijk, ik wil mijn geld terug. Want misschien is het wel een bepaalde stijl of misschien een bepaalde creatieve keuze geweest. Ze hebben bewust een ander beeld geschetst. Ja. Nee, daar heb ik gelijk in. In dit stuk heb je het nog ook over Sony, Microsoft en Nintendo hebben ook allemaal hun eigen, ik weet niet hoe dat heet, CP? Ja, Certification Requirements. Ja, dat was ook voor heel veel gamers een raadsel van hoe. Kijk, Sony doet wel heel stoer van, je kan hem niet kopen bij ons, maar die hebben die game van tevoren gezien. Microsoft idem dito. Zijn ze nou achterlijk of hebben ze gedacht, het is te belangrijk voor ons, want dan verkopen we consoles mee. Of we gaan eens even kijken wat de reactie is. Oh shit, het gaat niet goed. Nou oké, we stoppen ermee. Foei CD Projekt Red. Ik vind dat echt puzzling af en toe hoe dat werkt. Want hij is door de test gekomen kennelijk. Ja, maar dat is bizar. Want wat ik van Nintendo bijvoorbeeld weet, Nintendo heeft de allerstrengste test. Omdat die ook heel erg, Microsoft en PlayStation heb ik van developers gehoord, die kijken echt van, doet hij het? Maakt hij je PlayStation kapot? Ja, wat start gebeurt er als je controller eruit trekt? Of dat je controller op is? Dat soort dingen. Exact. En dan houdt het op. En mocht het een hele slechte baggergame zijn, dan kijken ze daar niet naar. Nintendo
doet het ook allemaal technisch en kijkt ook nog, heeft hele hoge eisen over gameplay. Ja. Want dat is waarom Nintendo games die op de Switch komen over het algemeen allemaal gewoon wel goed zijn. Er zit heel erg bagger tussen. Ja. PC is helemaal natuurlijk één ellende, want het is een vrijheidsland. Ja. Ja. Misschien daarom ook dat Steam zegt, hey, er is zoveel games en er zit zoveel bullshit tussen. Speel het gewoon en binnen 4 uur kun je gewoon je geld terugvragen. Ja. En, maar kun je dat dan een of andere hoek, dan is zo'n wat je net zei, VR. Is toch gewoon een wassen neus? Ja. Dan word je als consument toch helemaal niet beschermd? Dan zit je toch gewoon in het speelbal van de geldmachine? Nee, nee. Het verbaasde me ook dat... Ik ben op zoek gegaan in die lijst. Ja. Hè, ik heb alleen... Ja, online kan je een en ander vinden van wat er ongeveer in die lijst staat. Ja. Jij me een en ander vertelt. En ook uit de gamingindustrie heb ik aanwijzingen gehad. Maar er hangt een bepaalde mystiek om die lijst heen. Nee. Ik krijg geen toegang tot die lijsten. Ik heb Sony gebeld, Microsoft, Nintendo, met trouwens een hele vriendelijke mevrouw van de pers. Ja. Die het heel leuk vond wat ik deed, maar dat het echt niet mocht uit Japan. En ook bij de Nederlandse Gaming Federatie. Wisten ze eigenlijk niet waar ik het over had. Je krijgt echt... Maar dit soort lijsten... Die je tekent, die krijgt forse boete als je dat naar buiten brengt. Ik vind het grappig dat jij daarover begint van dat die lijsten er überhaupt dat die game überhaupt langs die lijst is gekomen. Of dat die is goed gekregen. Daar heb ik eigenlijk nog helemaal niet over nagedacht. Dat inderdaad ook wel vreemd is. Dat... Want wat ik wel begrijp is dat in die lijsten dat bepaalde elementen in die lijsten beoordelen hoe vaak een game crasht. Ja. En dat was een heel belangrijk punt in Cyberpunk. En ik kan me niet voorstellen. Nee, maar er zijn genoeg games niet door de lijst gekomen. Maar ik bedoel, ik weet het niet zeker. Maar kijk, Cyberpunk was de game van het jaar. Iedereen had het erover. Ik bedoel, dit had potentieel een GTA kunnen zijn met misschien wel 50, 60 miljoen verkochte stuks als het goed was geweest. Zowel PlayStation als Sony wisten donders goed als ik dat product nu zeg van het mag niet. Ik loop tientallen miljoenen dollars. Ja. Het is gewoon geld. En dat maakt voor mij meer en meer het belang dat de industrie... Maar wat denk je van de reputatieschade? Dat denk je dat geen geld kost? Misschien niet aan Sony uiteindelijk. Nee, ze hebben dat uiteindelijk toch wel vrij mooi weten af te winnen. Ja. Om er opeens heel hard te gaan doen. Maar inmiddels, de game is nu wel, mag het wel. Maar ze zeggen ze er wel. Nu hebben ze er een disclaimer bij van het is nog steeds niet wat het is. Ja, wel verstandig. Ja, dus ze zijn door schade en schande wijs geworden. Maar dat geeft mij nog meer aan dat... Ik had ook jou gevraagd, weet je, FUT vind ik nog, is ook weer zo'n hete materie als het gaat over consumentenbescherming en dit dan gerelateerd aan kinderen, aan minderjarigen van FUT is gokken, jij zegt natuurlijk dat het niet gokken is en bladibladibla. Wanneer gaat de gamesindustrie dit gewoon nou eens zelf reguleren in plaats dat er straks een keer een rechter zegt wat er nu bij FUT gebeurt en wie weet ook bij dit van oké, bam, we gaan het zo doen. Ja, en dan zit je vast aan een regeling. Ja. Denk jij dat er... Kijk, in Nederland heeft er niet zoveel... Want jij schetst dus van... In de nieuwe wet kun je nu je verzamelen. Dus in plaats dat je het in je eentje doet, kun je... Misschien... Ja, er is nog een wet, een nieuwe Europese richtlijn... Ja. Die het eigenlijk makkelijker zou moeten maken voor organisaties zoals de Consumentenbond... om namens een hele grote groep mensen... Ja. Laten we zeggen, in dit geval een grote groep gamers... om reparatie te eisen van een game of ontbinding. Dus geld terug of eventueel een schadevergoeding. Om dat makkelijker te maken. Zodat de drempel om zo'n vordering in te stellen... gewoon een stuk kleiner is. Ja. In Nederland weet ik wel, in ieder geval van advocaten... dat het is allemaal hartstikke leuk en aardig. En het is doable, maar je verdient er niet zoveel mee als advocaat. In Amerika is dat natuurlijk... Je kan gigantische schadeclaims eisen. Is dit iets, ik weet niet hoe dat dan naar Amerika gaat, maar is dit dan iets waar de industrie op een gegeven moment wel bang van wordt? Van, weet je wel, straks komt er een nieuwe game uit. Er zijn opeens 10.000 gamers die zich aanmelden, want dat kan je heel makkelijk maken. Die een proces samen gaan aanspannen. Fuck, weet je wel, dit moeten we niet hebben. Ja, ik heb geen idee, maar wat ik wel weet, is dat, dat begreep ik ook uit de gamingindustrie, is dat... de casus Cyberpunk, dat het wel de gamingindustrie wakker heeft gemaakt. Cyberpunkje heeft. En dat ze moeten uitkijken wat ze nou precies... wat voor mededelingen ze nou doen. In de zin van previewbeelden of andere filmpjes of reclamebeelden... waarin ze de meest fantastische dingen laten zien. Ja. Dat wel degelijk juridische consequenties hebben. Cyberpunk is het eigenlijk een beetje een zegen geweest. Ja, zo zou je het wel kunnen zien, ja. Is het dan ook zo...
dat, en daar wil ik het een beetje mee afronden, is dat, welke tools heb je als game? Want kijk, we hebben het nu heel erg over de juridische tools gehad, maar ik denk dat een andere tool, die ook heel belangrijk is natuurlijk gewoon social media. Ja. Op een normale manier. En daar sluit dit nieuwe, die nieuwe wet een beetje bij aan. Je kunt elkaar gaan opzoeken, of dat nou op Reddit is, of je social media, Facebook pagina, ja. Om je dan vervolgens daartegen te verweren. Want het blijkt wel, want deze hele ellende is op een gegeven moment tot stand gekomen dat iedereen social media opging van, wat de fuck is dit? Ja. Met een filmpje van de eigenaar van de studio, tot gevolg ook nog. Ja, video. Ja, wat een slap gelul. Als je dat allemaal achteraf, dan denk je van, ja, we didn't know, bladibla. Ja. Echt ongelooflijk. Daar gaat nog iemand een keer een boek over schrijven, hoe dat gegaan is. Maar kun je dus wel degelijk wat doen als gamer? Of vind je nog steeds, ja... Ja, zoals ik net al zei, je valt toch een beetje bij de gratie van degene die je tegenover je hebt staan of die je aan de telefoon hebt als jij de verkoper van de game belt. Mm-hmm. En dat is toch wel doorslaggevend. Ja. De kracht van social media is natuurlijk gigantisch. Ja. Dat weet jij beter dan ik nog, denk ik. Daar is ontzettend veel mee te doen. Ja, en Cyberpunk is natuurlijk zo'n gigagame met zo'n hoge productiewaarde. Ja. En er was al zoveel aandacht voor. En de vraag is, ik denk niet dat dezelfde aandacht er zal zijn voor een veel kleinere indie game. Ik zeg maar wat, die ook gebreken heeft. Je gaat daarbij klagen en er zijn maar enkele duizenden gamers. Ik denk dat het dan wel dat het dan wel een stuk moeilijker gedaan zal worden. Maar de commotie was hier nou zo groot. En zoals we net al bespraken, de Volkskrant schreef erover, de NOS volgens mij ook. Ja. Ja, ze konden niet anders. Het was om dan te weigeren om een game terug te sturen, een kapot product, want dat was het, dat kunnen we wel zeggen. Dat is gewoon hele slechte publiciteit. Nee. Ja. Dus het beeld is volgens nog een beetje somber, maar die richtlijn, dat zou wel alles in de stroomversnelling kunnen doen raken. Dus uiteindelijk zou de oplossing toch een beetje moeten zitten in dat retail en de handelaar of de makers van de game. En waarschijnlijk die retail die zal mogelijk binnen 5 jaar een beetje tussenuit verdwijnen. Dus dan krijg je gewoon platformen waar je het koopt. Dat die zelf een soort van ruil... moment. En nu is dat 2 weken en dat snapt iedereen van 2 weken is natuurlijk bullshit, want dan speel je de hele game uit. Ja. Dat op een gegeven moment toch wel de oplossing gaat zijn om... Ja, want dan kan je dat grijze gebied van smaak kan je er ook een beetje uithalen. Het is toch niet alleen een belemmering, het is toch ook een mogelijkheid voor... Ja, misschien ben ik heel naïef hoor, maar het is toch ook een mogelijkheid weer voor publishers om meer games te verkopen? Ja. En nogmaals, ik vind het in een winkel ook... het is niet altijd dat ik mijn geld terughoef in een winkel. Ik vind het ook helemaal geen probleem als een winkel zegt van... dit kledingstuk of dit... ik vond het toch niet tof. Kijk, als het kapot is het kapot. Maar als ik zeg van voel me niet helemaal lekker met dit ding. Dat hij zegt van, prima. Je hebt, weet ik wat kostte het? €80. Nou, hier, alsjeblieft een bon voor €80. En die mag je dit jaar uitgeven. Daar heb ik helemaal geen problemen mee. Nee. Waarom de gamesindustrie dat nog niet doet. Je ziet nu met de vakantieindustrie hoe die erop inspringt met een probleem. Je kan het probleem wel heel erg bij de consument gaan leggen. Maar die ziet toch van, misschien moet ik dat niet doen. Want dan verdien ik helemaal niks meer. En die gaat op zoek naar een oplossing. Van, je kan vouchers. En je kan nu, normaal was 2 maanden van tevoren is het zeker je vakantie. Nu kan je tot 2 dagen van tevoren kan je nog omruilen. Mm. De gamesindustrie is ongelooflijk star en geheimzinnig in dingen. Ja. Misschien omdat het nieuw is. Misschien omdat nobody cares. Omdat het een klein product is van €60. Ja. Maar het is wel een gigantisch grote markt. Ja. Ik proefde net een beetje dat je eigenlijk vroeg van wat kan je nou nog meegeven? Of wat zou de volgens jou de oplossing zijn? Toch wel bewust zijn van jouw consumentenrechten en toch voetbal stuk houden. Want je hebt wel degelijk rechten. Ook als als je geen ontbindingsrecht meer hebt omdat je een game hebt opengemaakt of omdat je een game hebt gedownload. En ik zou niet zomaar je schouders erbij ophalen en denken van het is maar 60 piek. Je hebt wel degelijk rechten en probeer het maar. En kijk maar hoe ver je komt. Ja. En wat betreft pre-orders, Ik zou gewoon niet pre-orderen. Nee.
Dat is, ja, heel veel winkels is een pre-order trouwens ook alweer vrij gratuït. Dat je het niet hoeft aan te betalen en dat soort dingen. Ja. Dat ze ook wel inzien dat... Is ook precies het advies wat wij zeggen. In de hedendaagse maatschappij, helaas, helaas... Bijna alle games hebben gewoon manco's aan het begin. Wacht gewoon even een maandje. Ja. En, maar ja, het is de FOMO, hè? De fear of missing out. Ik bedoel, waarom koopt iedereen een PlayStation 5? Ik wilde ook per se die game spelen in december. En ik had ook gewoon een dag... Ik had al wat reviews gezien ook, hè? En ik meen me te herinneren dat jullie ook een review hebben gehad van Cyberpunk over de PC-versie. En jullie waren ook vrij positief, toch? Ja, Boris en ik hebben hem gedaan. En Boris had hem op de PC en die zei van, ja, op de PC deed hij het ook gewoon. Ja. En is het een goede game? De wereld is een beetje leeg, dus niet helemaal wat we verwachten. En ik speelde hem op de PlayStation 4 of op de Xbox One en dat werkte gewoon totaal niet. Dus dat had je toen al. En toen kwam dat helemaal los. Denk jij trouwens dat... Kijk, vroeger kocht je ook films en je kocht cd'tjes. En vandaag de dag doe je dat niet meer, helaas. Je koopt het op Spotify, je koopt het bij Netflix of bij HBO, whatever. Je hebt natuurlijk nu de Game Pass. Mm-hmm. Daar betaal je gewoon €10 of €15. Ja. En dan kun je alles spelen. Ja. En dan vervalt ook heel veel van het consumentenrecht. Omdat je zegt, als je niet kan, er zijn nog 1000 games die er zijn. Het vervalt niet. Het valt niet. Nee. Dus Netflix is een game, een film is natuurlijk nooit het stuk. Het leuke is dat die nieuwe richtlijn digitale inhoud, die wordt geïmplementeerd in ons burgerlijk wetboek. Ja. Dat hij ervoor zorgt dat ook streamingsdiensten, die vallen daar dus onder. Dus ook GeForce Now kijk, die andere. Ja, ik ben die is gestopt van Google. Stadia. Stadia, hij is nog niet gestopt. Oh, nee. Nou, die vallen daar dus ook onder. Ja. En het leuke is dat ook een Warzone valt er dus ook onder. Okay. Ook als je betaalt met je persoonsgegevens, want dat doe je in Warzone, volgens mij. Je verstrekt eigenlijk je gegevens. Of en in ruil daarvoor krijg je een gratis game. Dat valt ook onder het consumentenrecht. Dus ook als daar bepaalde gebreken in zitten, kun je ook bepaalde dingen vorderen. Alleen... Ja, hoe dat in de praktijk zich uitwerkt, dat is nog maar de vraag. Want je hebt geen geld gevraagd, je hebt geen niet met geld betaald, dus kun je dan geld terugkrijgen? Kun je ontbinden? Dat is nog maar de vraag. En en dan komen we uiteindelijk toch weer op het punt van het praktische. Van wie gaat dit nou doen? Wie gaat het nou inroepen? Nou, en nou helemaal niet bij free games. En misschien weten ze dat. Ja. Nee, het is een lastig probleem. Nou, ik vond het in ieder geval een leuk verhaal, een verhelderend verhaal. En het laat maar eens zien, terwijl gaming al heel lang bestaat, dat het in heel veel opzichten gewoon nog een hele jonge industrie is, waar ontzettend veel uitgeprobeerd wordt door de industrie en waar eigenlijk ook de consument nog zijn rechtspositie moet gaan bepalen van tot hier en niet verder. Je hebt dus rechten, je kunt op social media gaan. We zeggen ook heel vaak stem met je portemonnee. Je hoeft niet iets te kopen als je iets gewoon niet goed vindt. Of je vindt belachelijk dat, weet ik veel, Activision of EA het op een bepaalde manier doet. Dan koop je hun games niet. Dat is eigenlijk waar ze het meest gevoelig voor zijn. Aandacht en geld. En inderdaad ook nog eens een keer je rechten kennen. Interessant. Nee, thanks dat je er was. Ja, en, geen dank. Leuk. Zijn. Goed. Ik heb gehoord dat je hier niet 100% in doorgaat. Dat is jammer. Nou, de 100% doorgaat. Ik ga er misschien nog wel een vervolg aan geven. Maar een vast item kunnen hebben. Het zal niet de kern van mijn onderzoek zijn. De gameadvocaat. Elke maand kom jij hier en een soort van hoorzitting. En dan kan je allerlei intermediair zijn tussen allerlei rechtszaakjes met consumenten. We kunnen straks wel over de salariering. Ja, dat is wel leuk inderdaad, ja. Goed, dit was hem. Het item over rechtspraak, gaming, wat het je positie is als gamer.